Welcome, this is the energy vibration reading, lezen voor de Weegschaal mensen. Het is de 8e week van het jaar 2017. En dus jaar 2017 is best wel een jaar van heel veel drastic verandering voor jullie mensen. En jullie zal ook om de mensen gaan helpen met de kleren van kamer, maar de reiniging van kamer. Maar ja, het is gewoon een leuke tijd hier. Het wordt aangebroken voor jullie allemaal daar. Dus, wat moet ik zeggen over deze week? Het is de week van veel abundantie. Het is de week van de krachtige energies waar je hebt mee te maken met de infinity wisdom. En de infinity wisdom, het is alles dat je benardigheid, geld en dat soort van dingen. Hier heb je best wel hulp van de universe. Dat soort van dingen. Dus het wordt een week van krachtige, goed gevoelens. Een soort van situatie dat je gaat best wel terechtkomen in situaties zoiets als, ja, hoe moet ik bepaalde dingen gaan oplossen in je leven en dat soort van dingen. En je krijgt wel een situatie waar je komt jezelf tegen en je gaat best wel andere mensen hier helpen om verschillende dingen om te doen en dat soort van dingen. Dus het is best wel een goede tijd in je leven, als je het zo bekijken. Ik vind dat alles is een les wat wij als de mensen leren. Dus zie deze week ook als zo eentje. Het wordt echt een week waar je moet best wel maatregelen nemen tegen je zakelijke partner. Dus daar komen heel veel dingen op op tafel, waar je moet echt beslissingen gaan nemen en een beetje maatregelen nemen over hoe bepaalde situatie gaat lopen in je leven, oké? Dus realiseer wat je hebt hier gedaan, is dat jij heeft een bepaalde soort of energy, zoiets als, ja, ik moet en ik wil bepaalde dingen gaan doen en dan ga je realiseren hoe je gaat dat allemaal oplossen. Oké? Voor de rest, het wordt een week wanneer je wordt triomfant over bepaalde dingen. Het is een week wanneer beoordelen komen in de weekend. En dat komt voor een situatie dat loopt met iemand die is van een vuur energy vibration. Het kan de boodschotten of het is meestal de raammensen. Er is een situatie met een man, dat is van een ram. En deze rammensen, daar is waar de situatie is bestand en dat soort van dingen. Dus zorg er hiervoor dat jij bepaalde situaties gaat leren hoe dat eigenlijk in elkaar zit. En dan ga je daar eigenlijk daaruit komen. Maar ja, momenteel is het niet zo makkelijk om te zien je weg daaruit. Dus leren iets hiervan, vanwege doordat het is de week waar je krijgt victory over je vijand of mensen. En je komt achter dat mensen zitten bepaalde dingen van jou om te stelen. Dus weet je, het is gewoon een soort of energy waar jij moet gewoon opletten hier wat je doet en met wie, ja. En hoe je een beetje, kunnen confronteren, dat soort van dingen. Dus realiseer dat iedereen is op een pad in zijn leven wanneer ze moet bepaalde dingen leren. Maar op een andere manier moet je echt ook realiseren dat je moet iets moeten beëindigen
voordat iets kan nieuw beginnen. Dus dat is best wel wat je moet er best wel voor jezelf even kunnen vinden. Dat balans. En als jij dat balans in je leven neemt, dan weet je dat, weet je komt hier goed uit. Je komt goed vanaf. Het is een tijd wanneer je gaat jezelf tegenkomen, je gaat jezelf leren kennen, maar in een goede manier, waar je kan best wel zeggen, weet je, ja, ik heb hier wat van deze les geleerd en dit kan mij helpen in mijn leven verder. Dus weet je, dit soort van dingen is best wel open te hopen naar wij, maar ja, moet ik dat nou zeggen? Ja, die is open naar wij, maar open naar die energie of ja, hoe zien wij alles, oké? Dus leren hoe je moet bepaalde situatie omgaan en hoe je moet bepaalde situatie in je leven even opbrengen en intrekken. En dan ga je even zien dat je gaat bepaalde dingen oplossen. Die energie van die koningin, want die heeft mee te maken met 3 van de koningen. Je hebt de koningin van de staven en de koningin van de cups. Weet je, de koningin van de cups is best wel een goede persoon, een goede businessman. Geen onzin en dat soort van dingen. Maar de koningin van de cups is gewoon zoiets als, ja. Dus let me hier op wat je doet, hoe je wat doet, want je moet realiseren dat soms in het leven dat als wij bepaalde beslissingen nemen, het heeft een invloed op ons. Dus de beste ding is om even de universal Engels om te vragen, wat moet ik hier doen? Hoe kan je mij hier helpen in deze situatie? Weet je? Je komt achter dat iemand zit van jou om te stelen. Iemand zit echt zwaar van jou om te stelen. En deze situatie ga je echt hebben invloed op jou, op een situatie zoiets als Jezus. Hoe kan dat nou? Waarom? Het kan zo uitspelen dat je komt achter dat is je partner. En je gaat jezelf vragen, wat heb ik hier, weet je, gevraagd om dit, dat hij of zij dit bij mij doet, weet je. En soms moet je gewoon zulke dingen vragen, blijf daar niet bij staan, vanwege doordat je gaat mensen leren kennen. Oké, dus zorgen dat je weet wie je bent als een persoon, oké? Want het is best wel een soort of negatieve invloed wat is bij u is gekomen. En nou, eindelijk, je gaat daar weg van, want je focus is, je bent half de weg daardoor en je kan niet wachten toen je bent daar uit dat situatie, oké? Soms zijn we betrokken in bepaalde situatie, wat wij ons niet gevraagd. En meestal in de zakelijke wereld, je komt tegen mensen en je weet niet wie ze zijn. Je weet niet hoe en wat voor type zijn ze. En je komt terug in water met ze dat je denkt, Jezus. De man komt zo met een goed praatje. En dan je komt in soms dingen dat je denkt, hoe ben ik terecht, hoe ben ik in godsnaam hier terechtgekomen. Dus dat soort van dingen. Dus je bent bijna hierdoor uit. Je gaat een overwinning doen over je vijanden. Want je hebt heel veel vijanden, ook dat jij het niet ziet. Maar heel veel mensen die wachten op de rug
van onder jou om uit te halen. Dus weet je, reken hierop dat jij kan best wel bepaalde dingen in je leven bereiken, maar pas op hoe dat komt uit. Want er zijn situaties en mensen die wil je tegenwerken en ze kan het in de blink van een eye. Oké? Dus pas op, let maar hierop wat de situatie is rond jou. Deze week is meer een week van je zakelijke situatie. Dus let maar hierop. En ik ga zeggen namaste. Tot volgende week.